Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat SVB meer betaalt aan medische uitzendingen. En dat blijkt uit het jaarverslag van 2023. Daaruit komt naar voren dat SVB vorig jaar bijna 27 miljoen gulden heeft uitgegeven aan medische kosten voor patiënten die naar het buitenland moesten worden gestuurd. Dat bedrag is ruim 2,5 miljoen hoger dan in 2022. En eerder ging het nog om 24 miljoen gulden. Dus het zijn stijgende kosten die moeten worden gemaakt voor behandelingen die niet op Curaçao kunnen plaatsvinden. Maar als we kijken naar het tijdperk voor COVID, toen gingen er nog veel meer mensen naar het buitenland. In 2019 betrof het nog 1100 patiënten en in 2023 ging het om 600 patiënten. Gesubsidieerde crèches slaan alarm. Dat is een bericht in de Extra vandaag, want er zijn crèches op Curaçao, in totaal 8. Die krijgen van de overheid per kind betaald, omdat de ouders dat niet kunnen. En het is wel belangrijk dat die kinderen opgevangen worden. Bijvoorbeeld omdat de ouders werk hebben, school of iets dergelijks. Nou, in ieder geval, de crèches krijgen 450 gulden per kind en dat is te weinig. Ze zeggen, naar eigen berekeningen, dat dat 650 per kind zou moeten zijn. Anders kunnen ze niet de medewerkers betalen, belasting betalen, etcetera, etcetera. In ieder geval, de crèches hebben al contact gezocht met de minister van Onderwijs. Hij heeft nog niet gereageerd en nu zeggen de crèches, als er niet snel iets gebeurt, dan moeten we de deuren sluiten. En dan zijn we natuurlijk nog verder van huis. Mishandelingen op school, het komt helaas vaker voor, maar gisteren bij de Pierre Lauwerschool moesten zowel politie als ambulance aanwezig zijn, omdat een leerling zwaar gewond aan zijn hoofd was geraakt. Dat was naar aanleiding van een mishandeling op school. De zaak wordt nog verder onderzocht, maar de leerling moest wel naar het ziekenhuis worden gebracht voor verdere behandeling. Technische problemen American Airlines. De luchtvaartmaatschappij was zondag vanuit Curaçao naar Miami gevlogen, moest weer terugkeren vanwege motorproblemen. Toen moesten alle passagiers met taxis weer terug naar hun hotel. Gisteren gingen de passagiers weer naar Hato toe, maar de vlucht is nog niet klaar. Het vliegtuig is nog niet klaar en dus moesten ze weer met een taxi allemaal terug naar hun hotel. Het is te hopen dat American Airlines snel de vliegtuig kan maken. Jongen verkoopt gestolen tv via Facebook en het opmerkelijke is dat die jongen de tv verkocht aan degene van wie het was gestolen. Het treft een 17-jarige jongen die samen met zijn moeder bij de rechtbank aanwezig was gisteren. Er is een tv gestolen, 50-inch TLC. En het slachtoffer zag die tv later op Facebook aangeboden worden. Ze is naar de politie gegaan. Er is een afspraak gemaakt met de verkopers. En op het moment dat ze de tv kwamen verkopen, heeft de politie de jongen opgepakt. Hij zegt dat een neef tegen hem heeft verteld dat hij het had gekocht op Facebook om het duurder te verkopen. In ieder geval, hij heeft een gestolen tv proberen te verkopen aan de eigenaar. En volgens de rechter was dit de eerste keer dat de jongen in contact kwam met justitie. En heeft uiteindelijk 16 uur taakstraf gekregen en een proeftijd van 3 jaar. Ajax en Curaçao verlengen samenwerking. Die gaan nader samenwerken. De Nederlandse voetbalclub Ajax en het Curaçaose toerismebureau hebben hun samenwerking verlengd. Vanaf 2020 is Curaçao al de mouwpartner van Ajax. Dus we staan op de mouw van het shirt van Ajax. En dat blijft nu tot januari 2025. De samenwerking als official partner is tot en met 2027 verlengd. En beide partijen zijn heel erg blij met de samenwerking. Voor Curaçao heeft het tot gevolg dat meer mensen Curaçao zien. Mensen die misschien normaal niet denken om naar het eiland te gaan, maar naar een voetbalwedstrijd van Ajax kijken en denken van hé, misschien is dat wel een mooie bestemming. Sint Maarten verschuift verkiezingen. Het is niet rustig in politiek Philipsburg. Dat heeft allemaal te maken met de beslissing van Kevin Mengret op 20 mei om zijn steun in te trekken aan de regering van Luc Merselina. Die was 17 dagen daarvoor geïnstalleerd. Inmiddels heeft Mengret op 25 mei weer laten weten dat hij toch de steun aanbiedt toch zijn steun heeft voor het kabinet. Maar ja,
Het kabinet is al gevallen, het parlement is ontbonden en er is een heel proces aan de gang voor nieuwe verkiezingen. Die waren eerst gepland op 18 juli en zijn nu uitgesteld tot 19 augustus. Dus op 19 augustus gaat de bevolking van Sint Maarten weer naar de stembus. Nieuwe partijen hebben daarmee nog de kans om zich in te schrijven. En het is de komende tijd zaak dat de partijen zich gaan profileren, omdat ze weer natuurlijk in de regering terecht willen komen. We houden het voor u in de gaten. En Luc Mercerina is demissionair minister-president, maar voert nog wel taken uit tot er een eventuele nieuwe regering komt of tot de verkiezingen. Even een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want die staat ook culinair goed aangeschreven. En binnenkort kunnen mensen van over de hele wereld daar meer van te weten komen. De Tourism Corporation Bonaire is namelijk heel verheugd dat het nieuwe kook- en reisprogramma Sherma's Caribische Smaken, dat binnenkort op Disney en kookkanaal 24 uur Kitchen in première gaat, dat daarin Bonaire centraal staat. De culinaire ervaringen op Bonaire staan centraal in 3 afleveringen van elk 22 minuten die vanaf 13 juli worden uitgezonden. Ook Curaçao wordt belicht, maar in eerste instantie is Bonaire natuurlijk verheugd dat Shema Rouse, een bekende zangeres uit Sint Eustatius, maar ook heel bekend met haar kookprogramma's, aandacht besteedt aan Bonaire. Omdat op die manier de lokale keuken centraal komt te staan. En dan moet je onder meer denken aan John Ice Cream Snack, Mikey Snack, Natural Cooking School. Er zijn allemaal zaken op Bonaire die zich hiermee affiliëren en hopen dat mensen, als ze Shema Rouse hebben gezien met koken op Bonaire, ook daadwerkelijk daar naartoe gaan. Dan gaan we naar de modeshow bij Curaholanda. Dat wordt voor de 2e keer gedaan en het is de modeshow met de langste catwalk van Curaçao. Hij was al lang, van een ingang van Curaholanda tot Davies winkelzaak, maar zal nog langer worden. En wij gingen een kijkje nemen hoe het gaat met de voorbereidingen, omdat op die manier mensen bij elkaar komen op een plek in Otrabanda en er daadwerkelijk aandacht is voor lokale mode. Kijk naar de volgende reportage. Davy, we zijn hier voor jouw prachtige winkel in het mooie Curaholanda. En de reden waarom we hier zijn, dat er binnenkort weer een openlucht modeshow wordt gehouden. Wanneer gaat die plaatsvinden? Donderdag 6 juni. Ja. En de aanvang is einde van de middag. En de show zelf begint om 7 uur. Maar het is een mooie locatie, het is een bijzondere locatie. Maar vooral bijzonder is dat het een hele lange runway heeft, hè? Ja, zeker. De runway is 100 meter lang. Ja, het wordt echt een grote show. We beginnen bij de entree van de parkeerplaats. Ja. En hij eindigt helemaal bij het terras van Rustiek. Dus we hebben een hele mooie lange runway in het midden van Curaholanda. Mooier kan het niet. Wat kunnen mensen zien?
Mensen kunnen onze winkeliers zien die hun collecties tonen. Er doen 7 winkels mee. Wij laten allemaal onze nieuwste collecties zien. Allemaal verschillende soorten, type modellen. Alle restaurants die zijn open, de barretjes zijn open, de geweldige gallery van Bagheerhuis open. Iedereen doet mee, dus zoals jullie van ons gewend zijn, de hele community is in. Gezellig. Ja. Dus mensen worden opgeroepen, het is behalve dat je mode ziet, is het ook gewoon een gezellige bijeenkomst. Ja, zeker. En het wordt allemaal gepresenteerd door Nicole Maduro. Zij gaat alles aan elkaar praten en hosten, dus het gaat een geweldige show worden. Mensen kunnen vanaf 6 uur terecht, moeten ze echt op tijd zijn? Ja, wij raden aan om op tijd hier aan te komen. Wij weten nog van vorig jaar, het was booming. Mensen zochten een plekje, dus ik raad ook echt iedereen aan om te reserveren bij al onze restaurants hier op Curaolanda. Om een leuk plekje te kunnen bemachtigen. En dan gaan we naar Peru, waar de president van Peru wordt beschuldigd van omkoping in een schandaal dat Rolex Gate is genoemd. Er was al eerder aandacht voor de zaak, maar nu is daadwerkelijk besloten dat de procureur-generaal van Peru, de president Dina Boluarte, officieel heeft beschuldigd van het aannemen van steekpenningen in de vorm van Rolex horloges. Het is een corruptieschandaal dat de toch al impopulaire regering van Boluarte verder schendt. Procureur-generaal Juan Carlos Villena zei dat het ontvangen van de luxe artikelen van een gouverneur neerkwam op het aannemen van steekpenningen. Het schandaal brak in maart uit met de ontdekking van een voorraad niet aangegeven luxe Rolex horloges en sieraden in het bezit van de president. Ze heeft eerder proberen aan te geven dat zij daar helemaal niks mee te maken heeft, maar de rechtbank heeft nu besloten, of het Openbaar Ministerie heeft nu besloten, de president hiervoor te gaan vervolgen. Ook dat wordt vervolgd. En wij zijn aan het einde gekomen van Access Journaal. Ik hoop dat u morgen weer kijkt. Wij zijn er in ieder geval met meer nieuws. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.